Ja, daar gaat ze dan. Ja, en dan sta je En dan staan we hier, midden in Zeedorp. Zeedorp. En dan moeten we naar het ziekenhuis in Terneuzen. We gaan naar het ziekenhuis in Terneuzen. Dus ja, stel je woont hier, hoe kan je dan zo snel mogelijk met die hub naar het ziekenhuis in Terneuzen komen? Die reis hebben we in ieder geval alvast geboekt. Ja, we gaan nu dus onze reis boeken. Dat doen we door de Reizen door Zeeland app te openen. En dan krijg je eigenlijk de hele kaart van Zeeland. Dus we zoeken even in Zeeuws-Vlaanderen. En wij gaan vanuit Zeedorp. Want Zeedorp, daar is dus geen normale bushalte. Daarvoor moest je normaal naar Ossenisse. Maar er is nu dus wel een hub geplaatst. Dus we gaan vanuit daar beginnen. Begin hier. En we gaan dan naar het ziekenhuis in Terneuzen. Vroegste vertrek, 2 passagiers zoeken. Laten wij die van 1/11 pakken. Selecteer. Nou, en dan kun je eigenlijk gelijk betalen of aan boord of hier. Nou, we betalen gewoon lekker aan boord. De rit is succesvol geboekt, staat er. Dus staan we nu dus bij deze hub hier in Zeedorp. Dus dit is de paal. Er staat verder geen uitleg op. Terwijl volgens mij normaal gesproken moet er wel overal staan wat precies de bedoeling is. Maar je kan natuurlijk bellen en je kan het met je telefoon boeken. Maar als je hier staat, dan weet je dat niet. Geen idee. Goed, nu hebben wij gelukkig de rit al geboekt. Maar normaal gesproken moest je dus daar helemaal naar Ossenisse toe. Om de bus te gaan halen. Dus ik denk misschien is het een goed idee om dan even dat stukje lopen om te laten zien van wat we normaal gesproken zouden moeten doen als je in Zeedorp woont. Ja, stel je bent al redelijk op leeftijd en je woont hier. Dan had je dus normaal gesproken dit stuk moeten lopen. Ja, zoals je ziet is het een behoorlijk stuk lopen richting de volgende bushalte. 800 meter om precies te zijn. Tussen de hub in Zeedorp en de bushalte in Ossenisse. En gezien de tijd konden we de wandeling helaas niet afmaken, want onze eigen bus kwam er al aan. Nou, daar gaan we, Johnny. Ja. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, de flexbussen. Ja, u had een taxi besteld. Ja, dat klopt. Kunnen wij gewoon binnenstappen? Ja, u kunt gewoon binnenstappen. Nou, perfect. En is zo'n systeem als deze nou voor jullie ook een stuk fijner als buschauffeurs? Ja, eigenlijk. Ik heb dus de tweede dag dat ik nou met dit systeem werk. En de app werkt wel heel erg netjes. Dus je moet eigenlijk gewoon doen wat het ding zegt. En dan kom je eigenlijk altijd precies op de juiste tijd aan. Wordt er wel al veel gebruik van gemaakt? Dit is de eerste rit die ik ervan heb. Voor de rest heb ik alleen maar mijn normale WMO-rit gereden. Een WMO-rit, wat is dat precies? Dat zijn mensen die slechter been zijn en dat soort dingen. Ouderen die ook van punt A naar punt B worden gebracht. Maar die hebben een pasje, die moeten bellen. Volgens mij 2 uur van tevoren en dan komen wij ook volgereden. Bijna hetzelfde principe eigenlijk. Ja, eigenlijk wel. Dit werkt dan iets soepeler en iedereen kan hier gebruik van maken. Dit maakt de mobiliteit voor zeker in Zeeuws-Vlaanderen heel wat beter. Ja, het openbaar vervoer laat hier wel wat te wensen over. En er is gewoon te weinig aanbod qua mensen om grote bussen te laten rijden. Ja. Dat kost te veel geld en ja, wij rijden toch wel rond. Dus ja, voor ons is dit eigenlijk maar een kleine extra moeite. Kijk. Hup. Nou, perfect. En dan kunnen wij gewoon de bus verlaten, denk ik. Ja, alles is afgesloten wat dat betreft voor mij. Goed, dankjewel. Fijne dag. Zo, hoi hoi. En dan dicht. En dan komt daar inmiddels de lijnbus aan. Dat is wel weer... Dus dit is wel een goede timing. Mochten we nou dan toch verder hadden moeten reizen, dan Dan hadden kan je we meteen gewoon in de bus stappen. de bus in kunnen stappen. Dat is wel mooi, ja. Ja, even resume. Dit ging vrij soepel. Ja, het is gewoon een taxi. Het is een privétaxi voor de prijs van het openbaar vervoer. Wat waren we nu kwijt? 9 euro. 9 euro voor z'n tweeën. Nou, 4,50 pp. Ja, dat is geen geld. Van Ossenisse naar hier. Nee, dat is prima. Ik ben benieuwd hoe dat straks ook gaat zijn als je ook naar Sluis toe kan. Of dat dan ook zo soepel gaat. Of dat je dan toch wat meer moet gaan overstappen. Nou, er zijn er gewoon meer busjes in omloop, denk ik. Er zijn er nu 2 in Huls en 1 in Terneuzen, zei die meneer? Ja. Ja, nou, dan zullen er iets meer zijn. Dan zal het hetzelfde verlopen, denk ik. Geslaagd. Geslaagd.